afgesloten, achter de tralies zoals je ziet. Dus vrije boeren, truckers, ondernemers die we hier bij ons hebben. En vrouwen en kinderen. We zijn vandaag om 5 uur door de ME hier omsingeld. We zitten letterlijk achter de tralies. We zijn altijd bezig op behandeld hier gewoon. Die boeren die hebben 100 keer meer liefde voor hun dieren dan de politie hier voor hun medemens. En ik denk dienstbaar en waakzaam. Voor wie in vredesnaam? Niet voor de burgers, niet voor de boeren en niet voor de ondernemers. Wij hebben gisteren vreedzaam gedemonstreerd. Niks aan de hand. En nu zijn we in één keer zogenaamd een gevaar. Voor wie heeft het nou? Waar zijn ze nou zo bang voor? Hoe kun je nou mensen opsluiten hier achter deze hekken? Hoe vind je dat oud politieman? Verschrikkelijk. Ja. Verschrikkelijk. Ik heb het er nooit meegemaakt dit. Ja. Ik mis de bordjes niet voederen. Het is echt ongelooflijk. Ja, weet je, het is niet te vergelijken met wat ik heb gedaan. Ik ben nu 29 jaar uit het vak vandaan. Ik schaam me diep voor deze politiemensen. Dit zijn politiemensen die hebben ziel verloren.